Goedemorgen, welkom bij een nieuwe vlog. Vandaag zijn we dinsdag. En gisteren heb ik mini vlechtjes gemaakt in mijn haar. Vroeger kon ik lang maken, maar nu is mijn haar redelijk kort. Dus, maar ja, een paar maanden geleden kon ik nog niet eens vlechtjes maken. Dus dat is al een hele verbetering. Nu ga ik mijn outfit uitzoeken voor vandaag en daar ga ik mij omkleden. Morgen eet ik havermoutpap met kaneel en appeltjes. Terwijl ik James the Musical kijk. Zo, ik sta alweer een beetje verder met mijn ukulele practice. En nu ga ik richting mijn winkel vertrekken. Ik probeer productief te zijn, maar ik heb enorme buikkrampen. Echt zo irritant. Met mijn buikkramp ben ik eigenlijk echt niet zo helemaal niet zo heel productief. Ik ben ook al een paar keer naar de wc geweest. En op sommige momenten gaat het beter en op sommige momenten heb ik er echt veel last van. Het zou echt anders zijn als ik nu gewoon in de zetel kon gaan liggen, maar ik kan ook de winkel niet sluiten. In mijn winkel kon je al betalen met de maaltijdchecks van Monese en Sodexo. Maar nu ben ik ook de Edenred maaltijdchecks en de Eco-checks aan het aanvragen. En de Eco-checks van Monese en Sodexo ga ik nog een keer op een ander moment aanvragen. Het is nog altijd zo cool om in te vullen. In 2016 gebruikte ik voor het eerst Goodreads en toen heb ik 5 boeken geregistreerd. 2017 22, in 2028 46, in 2019 61 en op dit moment zit ik op in 2020 op 65 en op dit moment zit ik op 72. En daarmee wil ik niemand schuldig laten voelen omdat hij meer leest. Of minder waardig voelen omdat hij minder leest. Ik lees gewoon heel erg graag. En ik weet dat er ook mensen zijn die meer lezen dan ik. Maar dit is op dit moment hoeveel ik nu de tijd heb om te lezen. Ik weet dat dat in de toekomst hoogstwaarschijnlijk gaat veranderen, zoals dat in de afgelopen jaren ook is veranderd. En mijn boeken en mijn leeschallenge hangen ook heel erg af van hoe druk dat ik het heb in periodes, hoe dik de boeken zijn die ik lees, en hoeveel zin dat ik heb om te lezen. En nu heb ik wel wat extra boeken gelezen, omdat ik sinds kort Storytel heb. En dat is dus nog een extra manier om boeken te gaan luisteren. Maar daardoor luister ik veel minder podcasts. Dus. En ik zou eigenlijk echt nog meer kunnen lezen, want ik heb heel veel vrije momentjes die ik niet invul met lezen, maar elke avond voor ik ga gaan slapen maak ik wel echt tijd om in mijn boek te gaan lezen. Dat is dan maar 10 pagina's of zo, maar het helpt mij om rust te vinden voor ik ga slapen en op mijn slaap te raken. En nu ben ik bij Christmas Talks, de tweede Christmas Talk aan het luisteren van Christophe Calvo, en we zullen zien of ik daar hier iets uit lees of dat ik het. Ja. Ik vind het gewoon soms interessant om zulke talks te luisteren, omdat hij gasten heeft en daardoor iets meer mijn mening kan verbreden of zoiets, of mijn zichtveld kan verbreden. Even een Instagram post voor Fugle Lees aan het maken. Net heel leuk nieuws gehad, maar ik kan er eigenlijk heel weinig over vertellen. Ik denk dat ik daar volgende week al iets meer over kwijt kan. Of in een van de volgende vlogs, sowieso voor
de tweede week van januari. Vlogcamera in de winkel vergeten, dus film ik even met mijn gsm. Tijd voor een nieuw pakje van mijn adventskalender. Nu dat ik nog uitkrijg met één hand. Oeh, ik denk dat ik weet wat dat is. Maar nee, toch niet. Het is iets nieuws. De diepe. Ja, vandaag, voor ik naar huis ging, heb ik een lijstje gemaakt met boeken die mijn kijk op de wereld dit jaar hebben veranderd. Met deze gegeten en dit zijn echt gewoon de M&M met nootjes, maar vegan, echt een aanrader. En een klein beetje verslavend van het merk Hands of My Chocolate van te koop bij Albert Heijn hier in België. Ik weet niet waar nog, maar aanrader. Fairtrade, super lekker en vegan. En daarstraks was ik nog even de special aan het uitkijken van Ed Sheeran voor de warmste week. En na de special begon automatisch de versie met gebarentaal. En ik raad jullie echt allemaal aan om die te gaan kijken. Want het begin wordt vertolkt door een super leuke barentolk. Die dat echt mega goed doet. En echt super amusant om te gaan kijken. Nu is mijn kruikje aan het opwarmen. En dan ga ik mijn pyjama aandoen. Ik heb ook nog heel even gefietst met mijn mini home trainer van Decathlon. En let niet op de afwas, die doe ik morgenochtend. Het is trouwens echt mega koud in mijn kamer, want ik heb de hele dag mijn ruit laten openstaan en het vriest denk ik buiten.